In de Kemphaan was het maandag feest. Daar vierde het Alzheimer Café Venray en Venray Dementievriendelijk gezamenlijk een 20 en 10-jarig jubileum. Nou, het Alzheimer Café is hier in Venray opgericht in 2005. En het is bedoeld om mensen met dementie hier een plek te geven voor te ontmoeten. Maar ook voor de mantelzorgers, dat zij elkaar ontmoeten. We geven voorlichting over een thema. Iedere maand hebben we een ander thema rondom dementie. We hebben bijvoorbeeld algemene thema's, wat is dementie, welke vormen van dementie is. Maar we hebben ook best wel moeilijke onderwerpen, bijvoorbeeld levenseinde. Omdat tegenwoordig ook mensen kiezen voor euthanasie bijvoorbeeld. Dus heel erg uiteenlopende thema's. En het ene thema is wat zwaarder dan het andere. En dan is met name die nazit even belangrijk dat je toch even het thema kunt laten liggen en even voor alledaagse dingen met elkaar kunt praten. Daarnaast heeft de Alzheimer Café de laatste jaren ook heel veel ruimte gekregen om mensen elkaar te laten ontmoeten. Want het blijkt bijzonder nodig te zijn. Dat mensen elkaar vinden. En ik sta er niet alleen voor, je kan je zorgen delen. Elke maand opnieuw komt een thema aan bod wat wij met elkaar bespreken. Maar ook bij de nazit samen bijeen de zorgenmoment vergeten. Nou, toen het Alzheimer Café 10 jaar bestond, toen vonden wij het leuk. We kunnen een feestje vieren, maar wij vonden het eigenlijk jammer, want we zeiden we kunnen nog iets anders doen voor de Venrayse samenleving. Want kijk, met een Alzheimer Café alleen ben je er niet. Wij zijn maar 1 keer in de maand zichtbaar. We hebben natuurlijk ook een gespreksgroep voor mantelzorgers, 2 keer in de maand. Maar daarnaast is er nog zoveel niet. Bijvoorbeeld, waar kunnen mensen terecht voor vragen? En dat kwam toen het idee, kunnen we niet een dementievriendelijk Venray oprichten? Er waren al in het land meerdere gemeenten die dementievriendelijk waren. En we hebben ons toen gewoon als doel gesteld, nou daar gaan we nu aan werken. En nou ja, dat is dus gelukt. Wat houdt Venray Dementievriendelijk precies in? Het eerste is publieksvoorlichting, want we vinden het belangrijk dat mensen in Venray ook weten wat dementie is, want ze krijgen ermee te maken. Mensen met dementie blijven langer thuis wonen en willen ook graag zo volledig mogelijk en volwaardig mogelijk mee blijven draaien in de samenleving van alle dag. Dus dan is het ook belangrijk dat die samenleving weet wat dementie is. En het tweede hoofdspoor waar we ons op bewegen is kijken van waar hebben mensen met dementie en hun mantelzorgers behoefte aan. Ondersteuning, hulp, niet alleen medisch, maar ook sociaal, zo breed mogelijk in ieder geval. Het is bijna volksziekte nummer 1 aan het worden. 1 op de 5 mensen krijgt dementie, dus er is nog een hoop werk te doen. En daar zetten we ons voor in. Ons team staat alweer klaar, wees welkom allemaal, hier is het veilig en praat je mee. Wij delen samen, ja samen, ons lief en leed. Ik ben hierbij terechtgekomen vanwege mijn moeder die dementie kreeg en dat was in de einde jaren 90 en toen was er eigenlijk helemaal geen informatie op te halen. Kijk, nu ga je naar je internet, weet ik veel wat, je kan overal informatie krijgen, maar toen was dat absoluut niet in orde. Ik kon het woord dement ook niet uit mijn mond krijgen, ik vond het vreselijk. We praten toen ook over dementerenden. Nou, als je dat beschouwt nu, zeggen we mensen met dementie. Dus er is toch een hele grote omslag gekomen en dat is heel vaak, dat je vanuit je persoonlijke ervaringen erachter komt wat er nog gemist wordt. Wij merken vooral dat, en dat merken we ook aan de bezoekers van het café, het taboe op dementie is doorbroken, gelukkig. 10, 20 jaar geleden werd er nog over gepraat. Je merkt toch in de afgelopen tijd dat dat gekenteld is en dat mensen er veel makkelijker over praten, ook er veel makkelijker voor durven uitkomen. Ook eerder geneigd zijn om ondersteuning en hulp te zoeken dan vroeger, want toen liet men het liefst alles achter de voordeur. En dat is duidelijk verbeterd en daar zijn we erg blij mee. Hoe gaat het vandaag eruit zien? Nou, zometeen druppelen hopelijk de gasten binnen. En dan hebben wij een middag waar we inderdaad, net als hier nu even, terugblikken. Kijken waar staan we nu en vooruitblikken. Met de gasten en met enkele mensen worden geïnterviewd vanuit allerlei hoeken die wij belangrijk vinden. Wij vieren dus mee en we zijn er best trots op wat we bereikt hebben, ook in de afgelopen 10 jaar als Venray Dementievriendelijk. We hebben iets te vieren met elkaar en het Alzheimer Café is niet alleen maar informatie halen voor de mensen, maar ook elkaar ontmoeten, lotgenoten, deelgenoten spreken eigenlijk liever van.
met elkaar erover praten en steun bij elkaar vinden door samen dingen te bespreken en gewoon gezellig samen te zijn.